Kun je mij eens vertellen waarom Chop 226 nou de Keunsbende finale winnen moet? Nou, omdat wij gewoon een goede band zijn. Knalt gewoon. Nou, het is toch zo? Ja, oké. Ja. Ik vind En het zo capsonisch. het is gewoon goed om naar te kijken. En je leert er nog eens wat van. Waarom ik vind dat ik winnen moet? Nou, ik denk dat ik wil winnen moet omdat ik wil originele jurken heb. En als het meestal heb je maar iets van staf en ik heb wat apartes en het thema is vreemd. Dus mijn jurken ben dan wat vreemder misschien dan die van worden. 2 Frieske finalisten van de Kunstbende 2011. De 18-jarige Jildo Abma uit Wommels, zij docht mee in de categorie Fashion. En Sam, Brent en Erwin. 13, 12 en 16 jaar oud. Ze komen uit de buurt van Wolvergeer en dochten met haar band Chop 226 mee in de categorie muziek. En ze spelen punkrock. En wat is daar zo leuk om? Nou ja, gewoon een beetje beuken. Kun je verhaal erin kwijt. Nou, meestal als ik kwaad ben, dan heb ik wel eens zin om een lekker punknummertje te schrijven. En waar was het al leuk om? Nou, ja, gewoon meestal mensen die zeggen wat ik wel en niet moet doen. Ik heb size jurken maken. En die jurken ben alweer maken van recyclede materialen. Waarom? Nou, omdat ik daarmee wil laten zien dat recyclede materialen ik mode kunnen wezen. En dat de modewereld daar ik mee bezig kan wezen. Deze heb ik dus ik weer eerst mijn kippenkaas dienen. En daarna ik weer papier maché. En daar heb ik al je roosjes overheen plakt. En die ben fout van tissues. Nou steen je hem snijden in de landelijke finale van de Keunsbende. Hoe ben je hem daar te lonen aan? Via mijn vader. Mijn vader heeft ons opgegeven voor de kunstbende. En toen, nou ja, weet je, we zijn er gewoon heen gegaan. We hadden nog niet echt het gevoel dat het wat werd. Hoe goed is de spanning bij de heid voor snijden? Nou, ik denk dat ik zenuwachtig ben dan Brent zelf. Ja, tenminste, als ik dan over mijn eigen zoon spreek. Ja. Ik vind het heel leuk dat ze dit doen. En het is natuurlijk ook een droom van een eigen vader, om daar eens een keer te staan. Maar goed, papa die was niet talentvol genoeg, dus ik hoop dat zijn zoon het wel kan. Nou, deze is van Braai. Daar heb ik deze van Fietsbollen. Het is een leuk soort hintje. En de ventiel zit er ook nog op, vind ik wel leuker. Deze is maken van bierdappen, verschillende bierdappen. En nou, die kist mooi zou dragen. Nou, ik weet er ook een soort tiert in steekt en toen zei mijn lerares, nou, we hebben dus net wat extra's, maar nou, en in ons lokaal nog heel veel posts van kunstbende. Ik denk, nou, dan schreef ik me daar voor in. Ja, ik vind het wel spannend, ja. Hoe goed ga je door die konsten in dan? Nou, ik heb wel die oren even schoen. Er zit wel een paar tussen, die ben ik wel heel erg mooi. Dus, maar er zit ook wel een paar tussen, die vind ik wat minder. Dus ik weet het net zo goed. Het gevoel dat we winnen, dat is bij mij niet. Dat is het bij mij niet. Nee. Misschien wel heel zelfvertrouwenloos, maar ik heb het gevoel niet echt. Want? Nou, omdat er zoveel, bijvoorbeeld 18-jarigen, die hebben al veel meer ervaring dan een jongen van 12, weet je wel. En dus daarom heb ik niet echt het gevoel dat het wat wordt of zo. Nee. Maar ja, het zou altijd kunnen. Ik laat het op me afkomen. Ben je ook nerveus voor snijden? Als het moment daar is vast, dan ik hoop dat ik het droog hou. En dan is het eindelijk snijden. In de bus met alle Frieske finalisten op weg naar de finale. Die is in poppodium De Melkweg in Amsterdam. Vroeks TV docht verslag voor u. Dan gaan we door met Friesland. Friesland, hallo! Woe! Met Jildau Abma. Laat je horen van Chop 226!
jongens, jullie komen net van het podium. Hoe ging het? Ging wel lekker. Ja, goed. Ja, is dit de Melkweg toch echt wel een beetje... Hiervoor zijn we naar Amsterdam toegegaan. Het was gewoon knallen, ja, feestje bouwen. En nou maar roepen. Een echt bandje. Plezier en enthousiasme sloeg over op het publiek. En ze waren ook nog heel erg virtuoos. Nou, dat lijkt het erop. Maar helaas, dus jonge punkrockers uit Wolvengeer vallen net in de prijzen. Ek Jilde Abma, haar recyclede mode, is net goed genoeg voor een prijs. De enigste Fries die dit hier wel in de prijzen valt, is de 18-jarige Roelof ten Napel van de Jouwer. Hij wint de eerste prijs in de categorie taal. Een wiskundige gecreëerd in 1000 woorden zijn eigen universum. Roelof ten Napel.